Hoi, dit is de podcast van Venitel. Ik ben expert, coach en ervaringsdeskundige op het gebied van helen van narcistisch misbruik. En in deze podcast bespreek ik het kenmerk dat de codependent een altruïst is. Wat is een altruïst? Ja, dat is een woord wat helemaal niet zo gangbaar is en zo bekend is als het tegenovergestelde ervan. Want dat is de egoïst. Altruïst en egoïst zijn precies elkaars tegenovergestelde. En in de Vandalen wordt de altruïst omschreven als iemand die allereerst aan het belang van anderen denkt. Ja, dat is natuurlijk de codependent ten voeten uit. En dat is een prachtige eigenschap, hè, zou je op het eerste gezicht zeggen. Iets waartoe we als vrouwen ook heel lang zijn opgevoed. Eeuwen en eeuwen lang, in alle mogelijke culturen, in alle tijden. Het lijkt dan ook dat je een soort van supervrouw wordt of bent als je zo onbaatzuchtig bent. Maar niets is minder waar. Het is een romantische illusie. Echt iets wat vrouwen eeuwenlang en wereldwijd is wijsgemaakt, maar wat simpelweg niet werkt. Het werkt niet als je altijd maar bezig bent met hem. Of met haar, hè? Dus het kan ook nog eens een keer omgekeerd zijn. Het werkt niet als je zijn geluk op de eerste plaats zet. Als hij maar gelukkig is, dan ben ik het ook, is een sprookje dat niet werkt. Het is niet alleen een geromantiseerd patroon. Het is ook nog eens een keer een mega schadelijk patroon. Want als je eerst aan het belang van anderen altijd denkt, hè, dan ben je dat zelf niet. Dan ben je niet zelf zichtbaar, je bent niet aanwezig. En dan kun je zowel niet genoeg voor jezelf betekenen, als ook niet voor een ander. Nou, het voorbeeld van het vliegtuig toont dit aan, hè, van dat als er een noodsituatie is in het vliegtuig, wat bijna nooit gebeurt, maar waarvoor je wel iedere keer die instructie krijgt van dat zuurstofmasker, dat je dan in zo'n noodsituatie, dat je als eerste je zuurstofmasker moet omdoen en dan pas je kind en eventueel anderen. Want dan kun je ook pas iets voor een ander betekenen. Want als je dat altruïstische principe toe zou passen, van allereerst aan het belang van anderen denken, dus dan doe je een beetje zoals een klant van mij ooit zei, toen ik dit voorbeeld gaf. Die zei van, oh, ik zou echt eerst het hele vliegtuig het zuurstofmasker opzetten. Nou, als jij dat dus probeert te doen, zeg maar, dus er zitten 60 mensen in het vliegtuig, noem maar wat, en je probeert die allemaal dus eerst het zuurstofmasker op te zetten, ja, dan ben jij er geweest. Dus dat heeft geen zin, weet je. En dan ben je dan misschien zogenaamd een held. Als je er al een paar een masker op hebt weten te zetten, zullen we maar zeggen. Maar dat is niet waartoe je leven is bedoeld. Ja, dus je kunt pas echt iets voor een ander betekenen als je eerst iets voor jezelf kunt betekenen, als je eerst om je eigen belang denkt. Ook bij de eerste hulp geldt dat, hè, bij de EHBO. Van als je een andere hulp moet verlenen, nou, dan legt de EHBO er ook altijd uit van dat je eerst zelf altijd veilig moet zijn. Dat je eerder geen hulp kunt verlenen. Nou, er zijn natuurlijk ook voorbeelden genoeg van mensen die in een noodsituatie een ander te hulp schoten, zonder dat hun eigen veiligheid gewaarborgd was en dit uiteindelijk met de dood moesten bekopen. Dus iemand die spontaan het water inspringt en merkt dat hij helemaal niet voorbereid is omdat het water te koud is, of ja, weet je, omdat de omstandigheden niet zo zijn dat je er zelf goed van afkomt, weet je wel. En dan is die intentie wel heel mooi, maar dan, ja, dan is niemand daarmee gebaat. Het is gewoon een hele schadelijke programmering om jezelf weg te geven. Iedereen is het beste af met balans. Balans tussen geven en nemen in dit geval.
balans tussen altruïsme en egoïsme. Dus als jij nu codependent bent, dus jij bent de pleaser, aanpasser, wegcijferaar. Jij bent degene die de neiging heeft om allereerst altijd aan het belang van anderen te denken. Dan is het dus heel belangrijk om te leren dat je zelf egoïstischer moet zijn om in balans te komen. Nou, wees niet bang dat je daardoor de kant op gaat van een narcist, die natuurlijk bovenmatig egoïstisch is, want dat gebeurt niet. Mensen zijn daar wel altijd heel bang voor, hè? En ik heb dat zelf ook wel gehad. Dus, maar als je voor je gevoel maximaal egoïstisch bent, weet je wel dat je, net alsof je bijvoorbeeld in een toneelstukje zit, en je gaat even maximaal de meest egoïstische versie van jezelf uithangen, nou, dan zit je ongeveer nog, dan zit je nog meestal niet eens op de helft, zullen we maar zeggen. Dus wees niet bang dat als je codependent bent en je gaat egoïstischer worden, dat je dan helemaal een andere persoon wordt. Want het kan ook zijn, hè, dat je grote moeite hebt om egoïstischer te zijn, omdat je vroeger of in je relatie vaak te horen hebt gehad dat jij een egoïst bent. Nou, dat komt heel veel voor met een narcist. Dat is bijna standaard. Want een narcist die projecteert al zijn slechte eigenschappen op een ander. En de narcist is een egoïst. Dus dan is het logisch dat een narcist dat egoïsme ook op jou projecteert. Terwijl dat echt helemaal nergens op slaat. Alleen het punt van de codependent is dat die zo zelfkritisch is en zo bereid om allerlei dingen te erkennen wat helemaal niet klopt. Dus je bent als codependent dat nooit geweest, je zal het ook nooit worden. Maar je kunt echt wel dit idee hebben, want als dat bijvoorbeeld je hele leven tegen je gezegd is, bijvoorbeeld tegen je ouders, maar ook door partners, dan, ja, dan heb je als mens dat je het idee hebt dat dat waar is. Want als mens ben je heel erg gevoelig voor de mening van anderen. Weet je wel, van kun je niet, ja, je bent heel bang voor uitsluiting uit de groep. Zeker als je nog heel jong bent, want dan is dat ook levensgevaarlijk. Nou, als je hiermee nog worstelt en je wilt meer informatie hoe je dit voor jezelf kunt oplossen, dan nodig ik je uit een kijkje te nemen op mijn website www.venitel.nl. En Feni schrijf je F-A-N-Y, tel T-E-L aan elkaar. NL. Daar kun je ook gratis een 7-daagse minicursus aanvragen. En wil je mij persoonlijk een vraag stellen, dan kan dat ook, want vanaf dinsdag 26 januari houd ik iedere dinsdag om 8 uur 's avonds een live vraaguur op Instagram. Dus ik start ermee op 26 januari, dan word ik ook 54 jaar, dus op mijn verjaardag. En dan vindt dat iedere dinsdag om 8 uur plaats. Dus zet de datum vast in je agenda en zorg dat je mij ook volgt op Instagram. Nou, vond je dit een waardevolle podcast? Abonneer dan even. Dan krijg je direct een melding als er een nieuwe podcast klaarstaat. Ik kan het heel erg waarderen als je een like geeft, een opmerking maakt of deze podcast deelt. En ik zie je heel graag weer bij een volgende podcast. Doeg!